Mogen we je ook even storen? Morgen. Goedemorgen. Onderweg, L1. Oké. Mooi. Kunnen we even een praatje maken? Zeker. Ja? Oh verrekt, ik kan er gewoon onderdoor rijden. Ja, wie cool is dat dan? Dit is handig. Je moet zorgen dat in het leven alles handig is. Hè? Ja, dan moeten we altijd nog streven, hè? Maar ze vinden het wel een beetje vreemd, dat ding daarvoor. Ja, dat snap ik. Wie kunnen we dat het beste aanpakken? Moet er even naar wennen. En nou, zet je de zaak dan gewoon op de handrem of wie werkt dat? Nou, dat zijn 1000 kilo wat die voor staan. Als ze beginnen te trekken, dan kunnen ze er 10 handremmen op zetten, weet ik een zak. Dus ja, het is belangrijk dat ze duidt wat ik zeg. Kijk. Kijk, ik heb hier ook een paar teuren gezien. Als die niet wilt, dan wil ze niet. Dan kan ik aan die teuren strekken die ik wil. Ja. Dus ik ben eigenlijk iedere dag bezig om het een soortement in te prenten. Dat heeft ook met keer doen te maken. Dat ze duidt wat ik van haar vroeg. Ze moeten het wel een keer doen. Ze moeten het doen, keer of niet keer, want als ik er met in de bos aan het werken ben en ze duidt het niet keer, dan schiet mijn werk niet op. Hé, dat had ik, want wie worden dan? Kent je het programma trouwens, onderweg? Ik heb het wel eens gehoord. We reden deze doorlopende straat in en we zogen wat bekers staan. En we zogen ook, is volgens mij ook kantuurtje, er stond ook iets van boswerkers of zoiets. En je zegt het nou zelf, werk je met de peert in de bus? Soms wel, maar het werd steeds minder, maar soms nog wel. En wat voor werk is dat dan? De bui moet slepen, hè? Ik dacht dat ze dat tegenwoordig alleen nog maar met van die grote machines deden. Nou, ja, dat is juist mijn ding. Ik kan heel fijn, natuurvriendelijk werk opleveren. Het kost wat meer, daarom heb ik ook weinig werk. Maar, want hier in Nederland moet alles rationeel. Hè. Ja. Maar als ze het dan terugrekent qua natuurwaarde en uiteindelijk wie de bos er bijlijkt nadat ik het werk heb gedaan, is dit natuurlijk 10 keer zo goed als dat met een machine. Alleen, als het er netjes bij ligt, als de natuur fijn en dik aanlagt, dan staat niemand achter die zegt van hier, daar geef ik die voor. Maar dan loopt het bos wel veel netter achter. Ja. Want dat ziet er mij uit als, alsof er een veldslag heeft plaatsgevonden. Ja. Maar ja, uiteindelijk onder de streep dan tellen vooral de euro's natuurlijk. Hier in Nederland wel. Ja. Hey, en heb je ook ganse leven met peert gewerkt? Ik heb in 1982 dit boerderijtje gekocht. Kreeg een lening van de plaatselijke Rabobank uit de dorp. 90.000 gulden was dat toen. Hè. En toen kreeg ik nog een dinges voor het te verbouwen, 10.000 gulden. En van die 10.000 gulden was het eerste wat ik deed een peert kopen. Ik was toen 24 jaar. Dat was de verbouwing? Ik was van jongs af aan daar zo op gefocust. Dat kost dat niet laten. En heb je dat dan van toezoet met de paplepel ingegoten gekregen? Nou, mijn grootvader de ene grootvader was boswachter. Ah. En de andere grootvader die deed in het leger peert inrijden in 14 en 18 in de oorlog. En als voor de zonjes op bezoek gingen, en was er peerspringen op de televisie in Duitsland, Winkler en Schokkemeulen en allemaal die namen, die kent ze misschien gerne meer. Jawel, Schokkemeulen. Ja. Maar die... en Paul en Alwin Schokkemeulen, ja. En zo te verzamelen televisie te kijken.
Ik was mensen van een jaar of 4, 5. Ja, maar toen kwam dat springen kwam toen nog iedere zondag zowat op de televisie. Ja, dat nou kwam bijna toen in, niet. maar toen was eigenlijk van de landbouw iedereen een peert vroeger. Want ik weet nog goed, de melkboer die kwam vroeger. En oh kerel, ik was zo blij wie een jonge hondje en zich op het peert van de melkboer voor de kerk hebben ze het even op moeten zetten. Ja. Zien er nog foto's van? Nee. Niet? Jammer hè? Nee, ik heb nog 1 foto van hier onder op het turf. Hey. Daar liepen ponies. En voor soms ging je wandelen, dan moest ik neben die ponies lopen, anders ging ik niet met. Ja, daar heb ik dan een foto van. Mijn vader toen een foto van gemaakt. Hey, maar als ik de vrachtwagen met de combinaties in stond, dan denk ik bij mezelf, geen god wel eens dukker met meer als een pertje op paard. Ja. Is dat richting wedstrijden ook of zo? Ik heb altijd wedstrijden gereden en dat was dan overwegend van de Powerhorse Competition. En Powerhorse, dat wil dan zeggen van sterke paard. Ja. Dus dat waren koudbloed. Wat betekent dat? Koudbloed, ja, dit is het koudbloedras wat ik nu hier voor de kerk stond. Dat is een koudbloed. We hebben ze ook warmbloed, die springpeert, die riepeert. Ja. Dat zijn warmbloedpeert. En waarom noemen ze dat warmbloed en koudbloed? Dat heeft iets met karakter te maken. Ah. En de warmbloed is overwegend, gaat pittig, ja. Maar hier heb ik heb ze zelf gefokt. Maar hier zit ook een beetje warmbloed, Arabierenbloed zit hier. Ah. En dat is heel link, want als ze een heel sterk peert met een heel pittig karakter Ja. dan kan het wel heel goed fout gaan. Oké. En waarom heb je dat dan zo gefokt? Omdat ik op een gegeven moment koudbloed had die niet gezond waren. En met name het beenwerk, dat was niet meer goed. En toen heb ik in Oost-Duitsland heb ik een aantal hengsten gevonden die dat karakter van die kwaliteit van dat beenwerk wel hadden. Maar dat zo dan toevallig het Arabierenbloed en nou, dat heb ik er dan bij moeten pakken. En hoe heb je dat uitgepakt? Het zijn pittige paard. Ja, dan moest ze heel vriendelijk benaderen. De kan ze niet zeggen van, en het wel. Dus je moest eigenlijk, ja, steeds stukje een beetje moest ze verder gaan om ze echt goed te krijgen. Maar dat heeft wel eens voordeel dat ze heel attent zijn. Hè. Als ze gaat vreugd, dan reageren ze ook direct. Ja. Dus dat is het in tegenstelling tot vroeger het eigen trekpaard, een beetje zo'n slaapmuts waren, weet je wel. Ja. En dat is Dan kost ze van de wagen stappen en dan liepen die gewoon door bij wijze van. Juist. En deze paard die gebruik ik en om te werken en om veerspan met te rijden. Of ik heb er deze 3 verkocht voor onder de zaal naar Duitsland gegaan. En mensen zijn er heel blij met dat ze zo'n paard kunnen kopen. Mooi is dat, weet je dat zegt. Voor onder de zaal, dus om op te rijden. Ja. Mooi. Hey, maar geen lef van de peerdensport, van de peert? Nee, eigenlijk mijn ding is dat ik koop hout op stam Ja. in het bos. En dat doe ik vellen en droog brengen, gedeeltelijk met de paard. En dat verkoop ik weer naar fabrieken en naar zegerijen enzovoort. Dat is eigenlijk mijn hoofd. Dus eigenlijk zit je, wie noemt je houtveller? Ik heb een bosbouwbedrijf. Bosexploitatie, zeiden ze vroeger, want dat is een vies woord, exploitatie. Maar je haalt het hout alleen maar met de peert uit de bus? Nee. Gedeeltelijk. Want als ik het alleen maar, dan kost ik het niet bouwwerken. En dan, dat gaat te langzaam. Maar de moeilijke dingen, en ik beperk me ook met, ik heb ook een machine voor oeterijen, Ja. tamelijke lichte. En ik beperk me tot een heel klein gedeelte van het bos. En waar ik dan niet bij kan komen met de kraan, dat trek ik met de paard erbij. Dat is mijn ding. Gewoon dan soms als je het in de achterkop hebt van ik zou de peert wel eens nu kunnen hebben vandaag, neem je ze dan mee? Voor het geval dat? Nee, ik laat altijd een deel werk bijeenkomen. Oké. Ik want dat... Dat is efficiënt. Ik begin 's morgens met vellen, zeg maar. En dan, als ik dat doe ik dus met de hand, niet met zo'n zware haverstafgat. Dat doe ik met de hand, dan kan ik veel nauwkeuriger met werken. En dan ligt zo'n boom, ja, net wie er het beste is voor het bos, ligt dat ligt niet op hupjes overal wie in een harvester dat uit.
Nou, en dan richt er met die machine doorheen en dan pak ik overal alles weg waar ik bij kan. En als ik dan een aantal dagen dat gedaan heb, dan pak ik dat peert en dan trek ik dat. Restjes. Ja. Of waar ik moeilijk met een tractor kan komen, dat het te stiel is of te naad is, doe ik het ook wel eens met een peer. En ik heb ook dingen dat ik, als ik langhout verkoop, Ja. dat gebeurt dus ook nog wel eens, niet zoveel meer. Dat langhout, dat trek ik er dan ook met de peer. Dat is met die machine die daar staat. Daar staat zo'n assortiment Malian achter de auto door. Oh ja, met dat tractorstoken erop. Ja, ja. En daar span ik dan 2 peer voor en dan kan ik er desnoods zelf nog op doen zitten. Want ik ben ook aan het denken, jawel, ik ben eigenlijk te oud voor dit werk.